Yo, welkom bij Boter TV. Ik ben Bert. Ik ben Yves. Ik ben David. En vandaag pranken we mensen tijdens Halloween in het centrum van Venray. We hadden van tevoren 2 rookmachines neergezet, wat lampen en een speaker om het extra eng te maken. Ja, de stroom is uitgevallen en zo. Ja, kijk, maar wij komen daar niet, dan hebben we een ladder nodig. Anders dan kunnen we hem in dat bord douwen. Die op je schep gaan staan. Op je schep gaan staan. Ik doe dit En weer. toen nog Oh door. mijn god, dit is zo erg. Ja. De kabelbox was gewoon oververhit. Yves moet natuurlijk weer een XXL frikandel speciaal hebben. Vreten. Is dit de XXXL? Wacht, ik kan niet staan. Doe je masker even af. Wacht even. Bij de Albert Heijn. Oké. Altijd met die telefoongesprekken. Dankjewel. Maar het is een stok vergeten. Hebben jullie al snoep opgehaald? Ja, heel veel. Vind je hier heel leuk? Ja. Ja. Ben je al een paar keer geschrokken? Nee, dat nog niet. Is het zeker? Ja. Waarom bent u hier naartoe gekomen? Juist voor de kinderen, voor de Halloween. Ja, en wat vindt u ervan? Hartstikke leuk. Vinden jullie het niet te eng? Nee. Zijn jullie hier vorig jaar ook geweest? Ja. En komen jullie volgend jaar weer? Denk wel. Oké, mooi. Thank you.
super veel mensen laten schrikken. Volgend jaar zijn we er zeker weer. Bedankt voor het kijken naar Botertv. Volgende maand, dezelfde dag, dezelfde tijd. Doei! Doei!